Masz. The blue team. Czarny jak smutny, czarny jak pies. Prosto akt, steny maj, kurwa, jest bałtyny, kurwa. Ty jest bez, szukamy ja. Ty muszę nam baraż. Ty jest zobaczy, centralna. Jak to służysz, to coś kurwa, nie ma, czy jest wystarczy im. Żywy sentyment, alle dallen bel, nou zoek ik deze schouw, nou soms met deze kodel, dit je mooi micro, die is shit, dan is ballen in de handen, na Brazil zit je klaar, wat ze eten, dat ik niet door met je fight, zie het zitten op elkaar, president was het moest doen, dat is moeilijk, dat is beschatting, dat is moeilijk, ons wel, aanstaan is een jam, heel veel is hier naar je. Hey, zo, je moet schrijven, dat is spelen. Hey, zo. Target down. Marked a